Geert, goedemorgen. Fijn dat je weer bent. Beurs sluit nerveuze week af met bescheiden plusjes. En dan Amerikaanse 10-jaars rente na de 3% nu wel heel dicht. En ja, Geert, waar staan we nu? Nou, de Amerikaanse rente is al heel sneaky door die 3% gekropen. Hij staat er inmiddels al boven. En dat is toch wel een momentje, ze zeggen dan psychologische grens, maar het is toch wel een momentje om even na te denken wat er gebeurt op dit moment op de Amerikaanse markten en met het beleid van de federale centrale bank. Alle analisten houden er rekening mee dat we dit jaar nog 3 tot 4 stappen rentestappen krijgen omhoog. En dat heeft natuurlijk ook zijn invloed op de beurs en op de aandelen. En waar je je eigenlijk een beetje zorgen over moet maken, of waar je heel erg alert op moet zijn, dat is dat de 2-jaars en de 10-jaars rente eigenlijk op het vlakste niveau tegenover elkaar zijn als de laatste 10 jaar. Nou, we hebben het over Amerika. We hebben het over Amerika. En als die korte rente langer wordt, hoger wordt als die lange rente, dan noemen we inverse rentestructuur. En dat duidt eigenlijk op een, laat ik maar voorzichtig zeggen, afkoeling van de economie, CQ, recessie. Als je kijkt naar de winsten per aandeel en de waarderingen daarvan van de Amerikaanse beurs op gemiddelde, dan zijn wij in Amerika niet echt te duur geprijsd. Want we zitten daar ook op een 10-jaars gemiddelde. Dus dan kun je zeggen, oké, de Amerikaanse beurs is goed geprijsd. Alleen het lastige, het moeilijke daarbij is, zijn die taxaties en die winsten die op dit moment gerealiseerd worden, er volgend jaar ook nog? Of gaan die naar beneden? En je hebt daar inflatie, de lonen worden steeds hoger, de rente gaat omhoog. Dus er zijn best wel wat ingrediënten die winsten enorm kunnen stuwen. En dat zou het maar zo eens kunnen zijn. En dat zie je ook. En daar moet je wel over hebben. Dat er komen steeds meer downgradingen van de winst. Nou, waar we vroeger een plus van 20 verwachten, is het nu een plus van 10. Waar we 3 euro per aandeel verwachten of $3, is het nu $2,80. En als die taxaties van de winsten naar beneden gaan, ja, dan ben je in Amerika overgeprijsd. Voor mij is het eigenlijk nog nooit zo helder geweest dat je eigenlijk ziet op de beurs, en daar zal Edwin waarschijnlijk anders over denken, maar dat je op dit moment heel erg uit moet kijken wat je koopt en je moet weten waarom je het koopt. Je moet de vroegcyclische aandelen moet je allemaal switchen en je moet ervoor de laatcyclische aandelen nemen en je moet thema's zoeken. Ook in Europa, de Europese Centrale Bank, zal aan het einde van het jaar die tapering, die geldstroom laten opdrogen, hè, door het opkopen van de obligaties, kunnen we het eerste kwartaal ook een klein rentestapje verwachten. Dus alles met elkaar moet die lat volgens mij veel lager. Maar al gaat die rente, dat wil ik wel zeggen tegen alle beleggers, al gaat die rente 20- of 30-voudiger worden van nu, dan nog moet je het op de beurs zoeken. Alleen, je kan niet buy and hold en laat zitten. Je moet echt selectief zijn en je moet durven te verstappen van de een naar de ander. Sell the losers and buy the winners. En dat go away in May and come back in September? Ik denk dat dit jaar heel erg aan de orde is. Niet voor allemaal, maar je ziet op de beurs ook, op het moment dat er cijfers komen, bijvoorbeeld bij een BSI, dan dondert zo'n koers gewoon 16% in elkaar. En dat geldt voor heel veel bedrijven die heel goed zijn. Dat heeft een beetje te maken met het laatcyclisch en vroegcyclisch. Welke aandelen moet je niet hebben? Je moet aandelen niet hebben die last hebben van de stijgende rente, die last hebben van stijgende inflatie, die last hebben van hoge grondstofprijzen of hoge energieprijzen. Dan kun je denken aan de uitzenders, dan kun je denken aan techbedrijven. Welke bedrijven moet je het wel in zoeken? En dat zijn ook de bedrijven die ons teleurgesteld hebben, de Fugro's, de Boscalis van deze wereld. Dat zijn bedrijven die voordeel hebben van een hoge rente, die voordeel hebben van een betere inflatie en die voordeel hebben van grotere grondstofprijzen, en et cetera. Waar moet je dan aan denken? Nou, allereerst aan de mijnbouw natuurlijk, maar je kan ook denken aan verzekeraars die renderen vaak bij een betere rente. Je kan denken bij consumentenbanken. En ga zo maar door. Dus beleggen, tuurlijk, het moet, het kan en het zal verschrikkelijk goed blijven, nog heel lang. Maar zoek de thema's en durf te verkassen. Je had het net toch eventjes te loops over Fugro, hè? Ja. Nou ja, Fugro is daar een voorbeeld van, hè? Wij waren eigenlijk veel te vroeg met het advies Fugro. Fugro is eigenlijk vertegenwoordigd over de hele waardeketen. Een stukje vroegcyclisch en een stukje laatcyclisch. Maar het viel maar tegen. Die olieprijzen natuurlijk zwaar in meneur. En dan stijgt die olieprijzen. Dan denk je, het moet komen en dan komt het maar niet. Maar nu was het er dan eindelijk. Een autonome omzetgroei van 3,3%. De marineactiviteit met plus 14,4%. Het orderboek gestegen met 7%.
7,7% en je zag het aandeel met 12-13% omhoog vliegen. En nog had hij de trein van Vugel is aangekomen, perongeerd. En ik zeg, duut, instappen, onmiddellijk kopen die aandelen. Axel, jij gaf een voorzet een dag of 10 geleden. En iedereen die de kranten schreven erover dat je Axel zo zag zitten. Maar hoe strookt dat nou met dit verhaal? Axel wil echt nog niet eens met rivaal Pon aan tafel. Nee, ik vind daar een paar dingen bij. Meneer Pasman, de voorzitter van de Raad van Commissarissen, dat zal een hele aardige man zijn. Maar het bedrijf is niet van hem. Het bedrijf is van de aandeelhouders, is van ons. Dus hij moet eigenlijk doen wat de aandeelhouders doen. Om kort te gaan, ik heb een koopadvies gegeven op Axel. En die mensen kunnen ook gratis het rapport downloaden. Dan weet je wat je koopt en dan weet je waarom je het koopt. Dus verdiep je daarin, het kan, het kost je niks. Maar wij hebben een koopadvies gegeven op Axel om een doodeenvoudige reden dat wij zeggen van, luister, niet zozeer om mijn waarderingen, maar wel om het feit dat je een hele mooie overnamekandidaat bent. Met name voor Pon. Pon heeft ongeveer 800-900 miljoen euro omzet in de fietsendivisie. Axel 1 miljard. Samen zijn ze de grootste ter wereld. Vorig jaar had Pon voor Axel geboden eerst €32,75, daarna €33,75. Nou, ze zijn nog net niet met pek en veren naar huis gejaagd. He, en de heren willen het zelf doen. En die koers is in elkaar gestort richting 17, 18 euro. En nu was er van de week een vergadering. En dat was op zich een teleurstellende vergadering. Meneer Pasman die lijkt op een of andere manier niet te willen praten met Pon of met een andere partij. Terwijl meneer Anbeek, de CEO, maar ja, ik vraag me af wie er nu echt de baas is. Die zegt van, ja, when we cross the bridge, we shall see it. Dus met andere woorden, als we op de kruispunt komen, kunnen we het altijd nog bekijken. Maar ze hebben zichzelf in een enorme mooie positie gezet. Ze hebben gezegd, we willen het vertrouwen terugwinnen van de aandeelhouders. Nou heren, dat kan. Gaat u maar weer presteren, gaat u leveren. En dat is wat wij willen. We willen de winsten per aandeel zien groeien en we willen de dividenden zien stijgen. En daarbij een bijbehorende stijgende koers. Nou, meneer Pasman is voor 2 jaar benoemd, dus je hebt 24 maanden de tijd om dat te bewijzen. En mislukt dat, dan denk ik dat de boze grote wolf Pon klaar staat om Axel te verslinden met huid en haar. Maar er zou ook nog een andere partij kunnen zijn, dat is van Dieteren. Dieteren heeft gezegd, een Belgische club. Een Belgische club, die heeft 1 miljard euro cash op de bank en heeft gezegd, wij willen investeringen doen in human energy. Nou, wat is human energy? Dan denk ik aan fietsen. Maar nogmaals, dat weet ik niet zeker. Maar ik denk voor 24 maanden dat het aandeel eigenlijk maar kan stijgen op één manier. Dat meneer Pasman en Konuiten het zelf gaan doen. Of dat het alsnog overgenomen wordt. En dan moet je toch denken aan koersen van 30-50% hoger. Dus over 2 jaar bekeken. Plus het dividend wat je elke keer hebt. Prima belegging. PostNL, hè? Toen met die Belgen ging dat niet door. En ze zeiden, nu gaan ze fusie aan met Cent. En heeft dat nou nog perspectief, nou, die fusie er al door is, dat is een beetje verbazend. Dat is natuurlijk nog niet zo. Eigenlijk precies zo'n verhaal. Belgische Post komt bij PostNL en die zegt, we bieden €5,75 per aandeel. En nou zijn ze 23. Helft van Hagen wist niet hoe snel ze bij Henk Kamp, de minister van Economische Zaken, in bed moest duiken om proberen die overname de partij weg te halen. Terwijl ze nou door diezelfde politiek gegijzeld wordt. Nou, die Belgen zijn afgedropen en de koers is geïmplodeerd naar €3,20. En nu moet het dan eindelijk gebeuren. Nou, lamp is toch schijnbaar aangegaan. Ze zeggen, ja, we moeten consolideren linksom of rechtsom. En kijk ik dan naar het aandeel €3,20, dividend €0,23 per aandeel is best goed. Dan zeg ik, fundamenteel deugt het aandeel nu. Het wordt gedragen. En ik denk uiteindelijk, als ze samen gaan werken, fuseren met Cent, gaan die tarieven omhoog, is beter voor de marge. Maar ik sluit ook niet uit dat er nog een andere partij komt. Het is een overnamekandidaat of fusiekandidaat puur zang. En ik zou zeggen, mensen, kijk heel goed naar het aandeel. En ook dat rapport heb ik op jouw site. Kunnen ze gratis downloaden. Egon, je was hier laatst, had je een constructie bedacht met Egon. Je zit al redelijk aan de winst nu, hè? Ja, we zitten nu in 6 weken tijd op 20% van de winst. Dat is grappig. Je ziet dan dat je met aandelen en opties kruist. Dat je dus een termijn uitzet van 3-4 jaar, waarbij je zeg maar 100% kunt genereren, maar dat je na een week of 5-6 al 20%. Maar blijf je er nog in? Ja, ik heb wel een hele grote positie, dus ik neig wel naar om een stukje winst te nemen. Maar ja, wat moet je anders? Ik denk dat de rest ook gewoon naar je toekomst is. Voorlopig blijf ik gewoon lekker zitten. Ik heb overigens nog nooit op dit soort constructies verloren. En ja, dat de Nederlandse vermogensbeheerders en adviseurs dat niet meer doen, is gewoon puur luiigheid en gebrek aan kennis. En ik kan echt mensen aanraden. Alleen dat is al een reden om net te worden van beursgenoten. Want we hebben regelmatig dit soort dingen.
Geert, over jouw lidmaatschappen en zo. Hè? Je gaat een symposium weer doen, hè? Ik ga een symposium doen. Wanneer? En in 7 december in de RAI. Daar kunnen kleine 2000 man in. En ja, ik heb onder meer ook een boek geschreven over Koninklijke Koning. Ik ben bezig met een boek over dat ons geld eigenlijk min of meer onteigend wordt door de overheid. En hoe dat dan in het werk gaat. En wat je daar dan kunt tegen doen, dat je uiteindelijk niet met lege handjes blijft staan. Nou, daar gaat het symposium over. Beleggen is dan nog steeds het beste alternatief. Ja, ik kijk er naar uit, 7 december. En hoe mag je dan naar binnen? Ik bedoel, je moet lid zijn. Als mensen lid worden van beursgenoten, en dat kan dan vanaf €289... dan krijgen ze een kaart om naar binnen te gaan. Dit jaar ook nog extra. Wij beginnen 's morgens om 11 uur. We zijn om 4 uur klaar. En daarna is de Luxury Fair, een hele luxe beurs. En de voormalige Miljonairs Fair is open. En dan krijg je kaarten en dan kun je daar ook naar binnen toe. Plus dat de lunch, eten en drinken allemaal aangeboden wordt door beursgenoten. Nee, dus dat zijn echt toevoegers aan onze leden. 2000, dan moet je tenten bij gaan zetten straks. Nee, de RAI is groot hoor. Dat word je ook heel klein als je erin staat. Dan denk je, moet het hier gebeuren? Sta ik op het podium? Nou, dan word ik weer even een beetje mens. Duitse banken, daar word je toch weer een beetje mens. Want jij zegt toen, Duitse bank moet je kopen. Die ging je naar beneden eigenlijk. Ja, aan de rand van de ravijn groeien de mooiste bloempjes. Ja. Het zit wel een stuk moeilijker dan dat ik gehoopt had met die bank. Ik ben ook aan het kijken op dit moment of ik met opties schrijven iets kan doen. Want ik denk wel dat die bank er uiteindelijk komt. En je kan, als je kijkt naar de waarde en de intrinsieke waarde van het aandeel, is niet duur. Maar het gaat wel een beetje langer duren dan ik verwacht had. En wat dat betreft zou ik met kopen nu in ieder geval wachten. Oké. Okay. Nou Geert, dus beursgenoten, als je lid bent mag je er sowieso in. En als je geen lid bent, dan moet je het gauw worden. En alle mensen krijgen ook dit boekje van Koninklijke Koning. Die heb ik geschreven. Is echt een prachtig boekje. Dat gaat over vroeger een Groningse boerenzoon uit liefdesverdriet naar Sumatra afreisde als tabaksplanter. En daar gewoon zag dat zijn mandoer zijn stok in het blubber drukte. En dat aanstak. En toen dacht ik, jee, maar die olie die komt hier de grond uitpersen. Was het zo simpel? Ja, zo simpel was dat. Ze zochten gewoon op hun neus. En dan werd die olie, dat is zo mooi om dat te lezen, die olie werd ook door olifanten werd uit de boes gehaald. Koninklijke Koning had 2 olifanten gekocht. En later is 1 olifant gestorven. En die Sumatranen waren zo blij met die olifanten, dat die plek waar die olifant begraven ligt, is nog steeds een heilige plaats. En die tanden van die olifanten, praat je van 200 jaar terug, staan op een 2e etage op het kantoor van Koninklijke Koning in Den Haag. Dus dat vind ik zo prachtig. En dan natuurlijk, de onderneming is heel erg van kleur veranderd. Je moet je niet vergissen hoe ambitieus Koninklijke Koning is. Die heeft nog steeds de neiging of de wens om de grootste ter wereld te worden. Hoeksteen van de portefeuille krijg je gratis als je nu lid wordt. Oké. Okay. Geert, succes met je symposium. Mag ik ook komen? Jij bent eerder gast, Harry. Nou, kijk eens aan. En heb je nog meer sprekers? Ja, daar zijn we natuurlijk mee bezig. Ik denk dat Edwin Wier de opwachting gaat maken. Maar we zijn het programma nog aan invullen. Echt begenadigde mensen waar ik heel erg tegen opkijk. Die vind ik in Nederland eigenlijk niet. Ja, dan zou je aan een Dijsselbloem moeten denken. Maar ik ben op zoek naar... Nou, het is niet zo. En ik heb jou ook gevraagd dat er één naar boven komt. Die moet je hebben. Dat zou geweldig zijn. Dus we zullen even op de grenzen moeten kijken. Maar het zijn altijd mooie dagen geworden. En ik heb ook altijd nog parels weten te vinden zo'n dag. Dus je verdient hem ook nog weer terug. Oké. Geert, bedankt zover en succes met je symposium.